heel veel mensen geloven alleen maar in de materie. Hè? Dus het vlees en bloed en al die spullen wat hier allemaal staan. Hè? En al die hoes wat hier zijn. En dat zit dan. En als ik dan zeg van ja, maar daar hebben ze ook een gedachte. Die kent ze niet zijn. Hè? Ja. Toch is die er. Ja. Dan denkt ze er 24.000 om in een dag of zo. En die kent ze niet vastpakken. Hè? En toch zijn ze hier ergens daar. Wanneer kwam zich erachter dat er iets out of the ordinary met dich wordt? Dat ik dacht van, ik heb iets wat heel veel andere mensen niet hebben. Nou, in de puberteit, ik ben in een dorpje opgegroeid, hè. In de puberteit. In dit dorp of in een ander dorp. Okay. In een ander dorp ben ik opgegroeid. En ja, dan ging ze dan naar de basisschool, dan kreeg ze boeken, dus ze moest leren lezen en zo. En ik vond allemaal die boeken maar saai. Totdat ik ontdekte bij een vriendinnetje thuis, bij die een paar kunstenaar, dat er nog andere boeken bestonden over de spirituele wereld. Over de psychische processen van de mens, ook over kunst, over paranormale gaves. En dat vond ik heel interessant. Ik had zoiets van wauw, er zitten nog veel meer vermogens in de mens dan alleen dat wat ze op school kreeg. Ja. En dat vond ik heel erg interessant, om dat te leren wat ze dus niet op school kreeg. Dat is toch interessant? Nou weet ik dat ook van vroeger uit heksen heel nauw in contact stonden met inderdaad die elementen, aarde, vuur, water. Maar dat ook hun inborst was om mensen te helpen. Ja. Hestig dat ook? Ja. Dat is toch wel dat we empathisch zijn, graag mensen helpen en ons element vullen als voor een ander kunnen helpen, als ze natuurlijk geholpen wil worden. Hè? Ja. Ja, dus dan zijn we eigenlijk in ons element om de mens te dienen. Ja? Ook in onze wijsheid en goede gesprekken, wat diepere gesprekken kunnen aangaan met elkaar. En dan kun je inleven daarin. Ja. En wat een mens heeft metgemaakt. Ja. Ja, dat een mens dan toch dingen kan verwerken in dat soort gesprekken, om dan toch wel dingen weer te plaatsen. Of dat puzzelstukjes, wat wel op de goede plek vallen. En dat iemand een lampje zo aangeeft en dat het stof tot nadenken opwekt. Ja. Dat is dan wel eigenlijk wat ik dan wel als een mooi doel vind. Nou ja, dat is eigenlijk precies hetzelfde wat we ook juist zo leuk vinden. Dat is met mensen onder de oppervlakte gaan. Ja. En dat levert nou juist de mooiste gesprekken op. Oké, want ja, kijk, heksen stond heel erg in de negativiteit van vroeger en de middeleeuwen. En dat, ze vliegen op een bezem door de log en dat. Ze zijn eng, ze zijn er akelig uit. En dat is een negatief beeld, maar ook om het vrouwelijk omlaag te trekken. Omdat ze bang moest zijn voor vrouwen. Daar komt de katholieke kerk en het geloof ook bij kijken. Ja. Dat verhaal. Ja. En we gebruiken de bezem gewoon om de boel schoon te maken. En voor energetisch iets schoon te maken. En het vliegen is eigenlijk de astrale projectie. En dat is een gave. Dat ze dus uit in lichaam kunt streden. Ja, dat kan ze oefenen. Ieder mens heeft dit soort gaves. Het is een dig. Wil ze die beoefenen? Ja of nee? Ja. En ja, ik vond het wel interessant om dan te beoefenen, om die lichaam, dus uit die lichaam te halen en dus op reis kunt gaan. Dus dan kan ik toch in die woonkamer staan en doe zus mij niet. Maar ik zie dich wel. Daar is ook die rituelen met een bepaald soort hout en dan de rook, mensen met rook. Ja, dat is een huisreiniging of een reiniging van een persoon. Dan kennen ze bepaalde hele sterke wierook, dus niet die stoffen stokjes of die hoedjes. Maar echt de sterke kruiden. Ja. Met kruiden wordt er gemaakt, met hars en zo. Dat is een hele sterke wierook om dan de negativiteit eigenlijk uit te roken. Te verjagen, uit te bannen, uit te roken. Even terug naar het begin. Nou stijgt de met de gijs schoren.
Ja, ik moet, Want er moest gewoon verven uiteindelijk ook? Nee, de boel is al geverfd. Ik moet de vloeren schuren. Want ik kon vinylvloeren leggen. En er liggen nog klodders verf voor, met een rotsrootje. En ik moet dat even een beetje goed illegaliseren. Legaal maken. Met de schuurmachine. Want met gewoon schuurpapier is het niet te doen. En dan is het eeuwen werk. Er is een tenniserm van. Eeuwen werk. Dus, wat voor vibe kreeg je van dit huis toen ze er voor het eerst naar binnen ging? Het is het hele gekke, want dit wordt het eerste huis wat ik ging bezichtigen en ik word meteen raak. Want? Nou goed, ik zit in een sloopwoning en ik moet dus verhuizen. Ja. Dus ik kreeg urgentie op de markt. Dus als ze zich inschreef voor een huurwoning. En ik ben nog gewoon kijken en ik zag dit huisje hier staan en ik denk, dat is echt wel een leuk huisje. En lekker in een dorpje met veel natuur. Ja. Alleen maar vogeltjes. Maar hebben ze het al gereinigd? Of is het niet nodig? Of wat vult ze als ze door binnen bent? Nou, dat geeft me zeker een hele goede positieve vibe. Geeft me dit huis. En het reinigen dat komt nog. Want ik had zoiets van, nou, ik wil hier eens even verf en de vloer in. Dan om dan reinigen. Ja. Weet je? Klinkt logisch. Dus dan heb ik eigenlijk mijn eigen energie is door het verf is er al in gegaan. En het kent verven met positieve energie. Hè? Ik ken natuurlijk, als ik een mooie groen verf, kan ik er eerst een hartje op tekenen. Nog meer hartjes en dan groen verven, dan zit het hartje eronder. Want dat is energie. De vorm maken van een hart is energie. Want als het een hartjes is, denk je aan de liefde, toch? Ik zou zeggen, meteen doen. Ja, dus dat denk je aan de liefde. Ja. Ja. En dat is allemaal energie, dus die symbolen wat ze maakt. Om dat aan een huis te geven. En ja, dat soort dingen. Ik denk bij mezelf, door het Lilian vast haar werk van gemaakt. Van haar misschien wel grootste talent. Best een praktiserend heks in de zin van dat het ook tien werk is? Dat niet. Nee? Dat is gewoon meer mijn passie. Dat is niet mijn werk. Wat is die werk dan? Op dit moment heb ik nog even geen werk. Wat zou ze hier willen doen? Wat zou ze leuk vinden? Ik weet het niet, dat was wat moeilijker. Iemand die zo communicatief is als dich? Nee, ik denk bij mezelf misschien word ik er inderdaad wat met gewoon doen. Als ergens vaardigheden liggen, dan is dat bij vaardigheden, maar ik ben er nog niet helemaal aan toe om... ik heb altijd gewerkt en nu sinds de 2 jaar niet. En het wordt ook echt even nodig, want als je werkt, dan er zoveel doorheen. Dus thuis nergens meer bij stil, want dan zit ze in dat ritme van al die dagen en al dat. En dan hebben ze misschien ook een gezinnetje. En dan hebben ze toes nog van als familie, vrienden en maar op. En in deze maatschappij wil ze overal mee doen, toch? Dus over heel veel dingen, let ze niet op wat er gebeurde en hoe ze zich voelt. En dus ik ben eigenlijk nu 2 jaar een studie naar mezelf aan doen. En mensen echt goed op te ruimen en te kijken wat mijn patronen zijn van vroeger. En wat ik allemaal tegenkom in situaties, hoe ik erop reageer, wat ik kan veranderen. Dus echt heel veel zelfreflectie. Dus zichzelf eigenlijk bestuderen wie ze in elkaar zit. En wat voor patronen ze hebben. En of ze helpend zijn, of die juist in de weg zitten. En wie ze het zelfs kunnen veranderen. En als je werkend bent... Als ik dat zo huur, denk ik bij mezelf van dat zou je veel meer mensen moeten doen. Als je werkend bent, dat is 40 uur of nog langer aan het werken. Daar hebben ze een druk gezin en alles, daar komt ze er niet aan toe. En dan kan ze wel eens ergens vastlopen, overspannen raken, een burn-out krijgen, noem maar op. En dan vraagt ze zich af van shit, wat is gebeurd? Hoe kan dat? Weet je? En dat is op heel veel dingen met een druk leven niet op laat het signaal uit in het lichaam komen. Dus, Iron Maiden, is dat gewoon omdat ze het leuk vond of best eigen... Ik hou van rockmuziek, ik hou van bluesrockmuziek, ik rij ook motor, dus ja. Dus ik rij op Harley Davidson Sportstar, dus en dat is ook een hobby van mij, een motortrieën, veel kabaal te maken. Kabaal, lekker te pruttelen en lekker het van de omgeving te genieten, maar dan toch graag met heel veel kabaal dat mensen me ook weer aankomen. Ja. Want die elektronische fietsjes die horen ze niet meer, hè? En die elektronische auto's dan niet meer. Ja. Als ik met de hond wandel, schrik ik mezelf soms kapot en ik denk van er is iemand achter me. Ik heb al eens een bumpersticker gezien en er stond dan op Loud Pipes Save Lives. Oh, dat kennen ze hem. Ja, zeker. Ja, zeker. Ja.
Ja, Ja. ik zal nooit eens onaangekondigd van de zak rijden omdat ze dit Nee. niet aan hebben huren komen. Nou, en dan durf de koppeling en dan geef nog een struip gas. En heel zo, wat is dat? En reist ze dan het liefst alleen of met anderen? Met de anderen. Ja? Ja. Heb ze met de anderen. vaste Ja, ik heb toch wel, motormaatjes? ja, dat wel. Ja, vaste motormaatjes, ik kan nog wel eens afwisselen. Maar het is het leukste om een hobby te delen. Hè? Om Ja, een passie en een hobby te delen. ja. Passie, Ja. kennis. Kennis, ja. Was zich, Ja. Hey, en die slangen in die oer, hebben die nog een bepaald... Ja, het is een vrouwelijk symbool, hè, de slang. Hè. moet ik dan weer En aan het, Medusa denken en zo? Kan, maar ook aan de geneeskunde. Oh ja. Het symbool van de geneeskunde Ja. in de ziekenhuizen en in Ja, de ja, apotheken is ook de slang. Ja, dus het is ook genezend en helend. Maar ja, een mens kan ook een slang zijn. Ja, ja. Giftig, Ja. giftig, bijtend. Ja. Ja. Dus het heeft meer de positieve kant en de negatieve kant. Dik beats volgens mij niet zo gauw of al. Nou, Nee. zijn er net iets van in. Ik hou van communiceren. Ja. Dat is blijkbaar al zo. Dat duist je goed. Dat duist je goed. Dus ik hou van communiceren. Mag Dat ik, is zodoende. mag ik je hartelijk danken voor deze ontzettend leuke en inspirerende Oké. ontmoeting. Goed zo, goeie. Ja. Oké. Nou, goed van nu. Ja, die kant. En die ja. twee zijn nou goed van nu. Nee. Die niet. Nee.